we hebben hier de trekkerdag hier in Wietmarsum. Alle trekkers van alle verschillende merken. Maar wat ik heel duidelijk juist is dat mensen de hobby van trekkers, oldtimer trekkers, ik er op hun eigen manier beleven. De ene die het technisch helemaal in de water of die het hem helemaal mooi spuiten en oppoetst. En de oren die vindt het leuk om er maar te rieden. Ja. Dus iedereen dat op zijn eigen manier heeft hij de hobby. En dus alle trekkers die hier en iedereen zit met de hand in de boezem om elkaar te praten. Dat is eigenlijk het evenement. Ja, ja, dat is het. Ja. Wij krijgen ons saté gewoon en nou en wat knaakbusjes. Knaakbusjes? Ja. En werd er gewonnen, dus we hebben hit. Nou lekker. Ja? Ja. Ja, maar de satépoetsjes met er net in kanalen. Nee, maar Met de motor saté? Ja, dat ik me. Het wordt rustwater hoor, dat is helemaal net in de molen. Oh nee. Maar dit is wat hij. Ja, klopt ja, dat is een beetje hobby hè. Ja? Ja. En deze komt er dus een boord. Maar die, toen we de boord die aardig oud zijn, maar het motor kunnen we eruit halen. Dan hebben we een mooi bokje maken. Oh, dat ligt op snow en dan zijn we ploffen. En dan gaat het daar op het lood of de geur? Of wat? Ja, ik weet het net. Het is een beetje van alles hè. Nou, het heeft wel wat, dat geplof. En ja, dit zie je te horen in een hobby. Is deze van mij? Ja, dit is mijn trekker. Ja, dit is een erfenis zeg maar. Dit is van Paken en al van mij. Maar de meeste van jullie heeft die dieren er wat in een golf of zo? Hey, op trekkers vind ik toch veel mooier. Ja? Ja. Dus daar kun je toch van alles mee doen. Ja, dit is een hele mooie trekker vind ik dit. Het is toch wel Paken is hij trots. En dus, nou ik dient er dat. Ja, zeker. En hopen dat hij het lang volhoudt, dan kun je weer door naar mijn kinderen. En kleinkinderen. Ga goed. Zeg het dus. Die is van jou? Ja, helemaal. Wat kun je erover vertellen? Omdat het een erfstuk is, hij is van mijn huid geweest. Aha. En ja, dat doe je net voor, hè? Nee. Hij kan ik wel wat een likje verder broeken of? Nee, ik vind zulke trekkers die de Zuidwerk waar komen, vind ik mooier dan die oren trekkers, want die zijn soms dan mooier dan als ze verkocht binnen. Oh ja. Ja. Je kan ook zien dat hij wat over. Ja. Ja toch? Dat ze broek worden. Ja. Daar ben je voor. Dus ben je er zelf ook een beetje mooi? Ja. Ik heb zelf ook wel een kamer tot hier heel even. Ja, nee, dat doen wij één keer in het water aan mannen. En dan gaat alles eraf. Oké. Dan ben je keel zo wat. Oh ja, hè? Ja, rigoureus. Net van dat benauwde. Dus je missen jou en de trekker wel wat gelijkenissen. Ja, helemaal. Helemaal.